Nou, we gaan vandaag de Dirty Water Jig binden. Nou, de naam zegt het al. Dit patroon is uitermate geschikt voor het vissen in wat gekleurde water. Denk eraan als je bijvoorbeeld op de rivier staat. Je hebt in één keer een flinke regenbui gehad. Er zitten veel kleuren in het water. Dan zal deze kleurencombinatie het uitstekend doen. We kunnen hem heel goed vissen op stromend water, toch voor forel, maar ook hier in de havens, polders, geweldig voor de witvis. Kortom, een heel allround nymfje. We gaan hem nu stap voor stap binden. We gaan hem binden op een jighaak. Dat doen we ervoor dat we hem echt lekker over de bodem kunnen laten stuiten als dat nodig is. We beginnen met de haak. Pak even de slotted bead. En dan zetten we hem in de vise. Nou, we gaan de bead, mag je bij dit soort patronen echt best wel oversizen. Hè, want we willen wel dat hij lekker snel naar beneden gaat. In dit geval gebruik ik een 4 mm bead op een haak 14. Als je nou op water vist waar het niet zo hard stroomt en wat minder diep is, kan je er ook voor kiezen om een 3,5 mm of een 3 mm bead op te zetten. En zo kan je heel erg spelen met je dieptes. We beginnen met het opzetten van bindraad. Bind hem even strak tegen de bead aan. En dan zetten we draad op tot aan de bocht. Komen we weer even een klein stukje terug. Nou, voor de staart gebruiken we fazant. Ideaal materiaal om heel mooie staartjes mee te maken. Pak er even een stuk of 6. Meer dan genoeg. Knippen we hem af. Puntjes mooi aan elkaar toe trekken. Nou, het staartje willen we. Hetgene wat uitsteekt moet net zo lang zijn ongeveer als één keer de haak stil. Zo mooi uitmeten. Leg hem achterop. Pak hem even over met je andere hand. Zetten we even een paar wikkelingen. En dan binden we hem helemaal naar de bocht toe. Weer even een stukje terug. Knippen we de overige vuurs weg. Even een druppeltje lak erop. Maar voor zand is het wel belangrijk dat je echt wel iets van lijm of lak gebruikt, want ze best wel fragiele fibertjes kunnen het zijn. Als je hem goed vastzet, dan blijft hij lang meegaan. Dan weer naar het staartje toe. Dan gaan we even de rib inbinden. Dat doen we met een mylar tinsel. Paddlemove variant. Om te zorgen dat hij echt nog wat meer opvalt. Dat hij mooi die glinstering erin krijgt. Pak even een stukje mylar tinsel. Binden we in. En die halen we even naar achter. Heel veel mensen denken bij een jig vliegt meteen aan vissen op stromend water, tjechnimfen. Maar ook hier in de polder of in de haventjes zijn dit echt vliegen die het heel goed doen. En vooral met zo'n hotbeetje erop, ja, zijn ware vangertjes. Gaan we het achterlijfje maken. Gaan we doen met de hazeloordubbing. Pak even een klein plukje. En dup hem even mooi strak op je bindraad. Voordat hij echt mooi dun blijft. Want we willen dat je die taper in die vlieg krijgen. Dat betekent dat we achterin mooi slank blijven. Dan gaan we hem eigenlijk een soort in een druppelvormpje die kant op binden. Richting de bead. Gewoon hem rustig aan. Die kant op binden. Als je wat dichter bij de bead komt. Kan je nog een paar slagen over elkaar gaan binden. Zo zie je dat je die tape er al in opbouwt. Zo. De dubbing die we overhouden, trek gewoon even los. Dan trekken we het zo weer van draad af. Slagen eroverheen. En we gaan zo meteen nog het kraagje maken van Spectra dubbing. Dus je hoeft hem niet helemaal tot aan de bier te brengen. Gaan we nu de ribbing pakken. Je kan hem rib op twee manieren doen. Je kan het gebruik maken van de roterende functie van je vise. Of je gaat hem draaien. In dit geval zal ik hem gewoon gaan wikkelen naar voren. Ja, mensen ook die bijvoorbeeld geen roterende vise hebben. En dan ribben we hem mooi strak
tussen de hazel en de wing. Na drie slagen binden we hem af. Even weg. Dan gaan we hier aan de bovenkant nog even een hotspotje maken. Pak even een beetje knaloranje flos. Pak hier de neon flos voor. Even een mooi strengetje flos. Achter de bindraad. Trek hem zo over en dan zit hij vast. Slagen. Fixeren. Nou, laten we die heel even achterhangen. Die gaan we straks terugklappen. Pakken we weer even de lak. Even een druppeltje erop. Is ook altijd goed om even in die holte van je slotted bead wat lak te gieten. Zal die goed blijven zitten. Nou, gaan we nu even de Spectra erop pakken. Ik gebruik hem met UV zodat hij er nog wat meer uitknalt. Ook wel even een klein plukje op je draad. En ook weer net als bij de hazelhoorduwing. Dus zo strak mogelijk op je draad te dubben. En dan gaan we om die volume te creëren, gaan we gewoon wat meer draaien. Maar dan zal hij wel steviger van blijven. Mooi strak overheen binden. Zorg ervoor dat hij ongeveer net zo hoog is als de bead. Pakken we nu de flos. Trek je even terug naar achter. Even binden aan erover. En dan zetten we hem vast. Dan hebben we de uiteinde weg. En dan kunnen we nu gaan whipfinishen. De winddraad afknippen. Pak nog even de dubbing brush om de Spectra dip een klein beetje los te maken. En dat is hem dan, de Dirty Water Jig. Ik zou zeggen, heel veel plezier met het binden van dit patroon en natuurlijk het vissen ervan.